is bij je? Mooi, mooi. Ben je nog druk aan het werkje? Ja. Zo haar wees uitkomen? Waar wit helpt een brief onder Bergenmaster. Beste Bergenmasters. Mag ik nog iets zeggen of gewoon eens springen? Goeiemorgen. Een nieuwe week, een nieuwe weekvlog. Ja, en ik wil mijn eerste weekvlog. Dus net meer zat je hem van mijn wen binnen 5 dagen in de week. Elke dag een vlog, maar 1 keer in de week een weekvlog. En in een weekvlog vertel ik wat ik de hele andere weken al je bedijnen heb. Nou, deze week weer een week met van alles en nog wat. Als allereerste ben ik met mijn vriendin Dienke naar de AVO-West. Hier komt ie. Nou jongens, Dienke en ik ben heel oud en we zullen even een mooi Fries boek uitzieken. Want voor die opleiding was toen een Friese les voorbereiden, hè? Ja, klopt. We moeten even wat informatie zieken over Nijmegen leerboeken en jeugdliteratuur. Ja. En dan maak ik een activiteiten dan op school. En ik was mij. En ik was ook nog bij die dan daar in de klas zin als toen die les jou. Ja. Superleuk. Nou, Heel leuk, spannend maar leuk. Spannend maar leuk. We gaan even zien wat er is. Ja, je hebt al je Friese boeken. Ja. Het is echt leuk. Van de Lietse Mol die het witte wel wat hem op een kop schieten had. Ja, superleuk. Machtig, ja. Boris. Ja, wat van welke leeftijdscategorie zie je iets? Nou, het is voor jou zo ongeveer 8 9 jaar. 8 jaar, oh ja. Dus er mij nog wat plaatjes in zitten, dat is wel heel leuk. Ja, en dit is een heel cool boek. Dit is de letterfretter. En hierin is dus ook echt de uitspraken van de woorden. Is misschien wat minder leuk voor de band om zelf te lezen. Maar het is wel heel leuk om uit te lezen de hoons, zoon, hoe die letters dan echt uitspreekt. Ja, precies. Nou, we zullen zo even is natuurlijk van diezelf Fries. Ja. Ik ben van mezelf Nederlands. Ja. Ik ken wel een beetje Fries, ik rap niet in mij. Ja. Maar ik zal net alles goed weten, want ik denk ik nog steeds in het Nederlands. Ja. Dus van mij is het Wel zelf echt lastiger. nadenken. Dus Ja. maar van mezelf is net al te lastig. Nee, ik denk dat dat wel slaat. Dat praat wel heel soort Fries. Dus Ja, dat is dat scheelt wel. Van tevoren inlezen dan. Ja. Ik weet wat er staat, dan kom ik er wel Ja, uit. nou, dan is dit misschien wel heel leuk, want daarin gaan ze wel echt de uitspraak. Maar ik zou wel voor de band een oorboek kiezen, maar voor diezelf is dat misschien wel heel leuk om de uitspraken te leren, zeg maar. Ja, ja, als de letterfretterkwartet. Ja, als foto's. Ja, want dan moest ik speeltjes of opdrachten bij dan, hè? Ja, klopt. Ja. Nou ja, de Sipkeskissel, maar dat is eigenlijk denk ik misschien voor wat jongeren. Gruffalo. Dit is echt zo'n leuk boek. Ja, Team op de tegels, ja. En wie is wat mijn favoriet is? Dat is deze. Kom uit de kraan. Dat is mijn favoriete valleesboek voor de band. Maar dat is voor zowel wat jongere band als oudere band heel leuk. Dus eens even struinen. Deze is trouwens ook heel leuk voor wat oudere band. Ja, dat is echt een groep zo'n 8. Vond ik ook heel leuk om te lezen. Oh, Echt een leesboek. Ja, heel leuk. Wel echt, ik vond vooral wel, maar wel echt leuk voor jongens. Hier zit al je kwartenverhaal in. De Buster Baarlijk Baron, die belevert van al je avonturen. Ook heel leuk. En de Glargels natuurlijk, altijd goed, van Jochem Meijer. Heel leuk leesboek. Ja, dan vind ik het zelf ook wel leuk dat we een beetje ziekje naar een boek wat echt naai is. Ja. Dat Ja. de band in het eigenlijk nog net echt. Nee, nog iets wat ze nog net haar. Wat ze nog net ha. Ja, ja. Dus ik weet dat wat er een beetje naai. Ja, snap ik. Ik denk dat dit de nice varianten en boeken binnen. Nou, en dan is er nog een stukje skiën, dan worst. Dit is wel heel leuk. Dit is het nice boek van Aantjelle en Richard Zuiderveld. En die had dus echt de skiernis van Friesland in een boek. Maar echt maar plaatsjes. Dus dan had ze zowel en lezen en skiernis in het Fries. Vind ik zelf wel heel mooi dat dat echt een keer de Frieske skiernis in het boek zetten is, zeg maar. Ja, superleuk. Ja. Weten we vaak Maar niet Bobby in. Nighting, of je het helemaal lezen moet. Ja, dit is wel vrij pittige stof dan misschien voor de leeftijd Westo wat fysiekers. Maar Van misschien. mezelf heb ik wat herhaling nodig. Maar waar weet er een keer van groep zo'n wacht is dit wel heel leuk. Ja, zeker. ja. Dit leek is echt wel leuk. Als je het in trijtaal nog. Nederlands, Fries en Engels. Ja, je kunt natuurlijk al je activiteiten en bedenken zijn weer. Want in dit boek wordt een soort knutsel, hè. Dus dan kun je alle kanten wel mee op. Leuk plaatsje, heel kleurig, ja. Ze maakt een kaartje van Ja, voor zelf knutselen, ja. Of de kist echt alle kanten mee. Heel Want leuk. dat zei ik heel creatief. Ja,
die illustraties heel creatief binnen. Dan, nou ja. Dan wakkers die ben ik gewoon, dat ik. Ja, Ja, en die super. zelf ik al natuurlijk. Ja, Ik denk ik krijg al van, heel dit ideeën. klinkt er mooi. En dat klinkt er mooi. Dat is leuk. En, Ja. Ja, heel leuk. wat voor verschillende BM binden en weg is toen herkennen. En, nou, dat zit Ik er leuk dat ze ze in, op een bus doet, hè? Echt op of tenminste echt in een envelopje. Ze maakt er al kaartjes van. Dit wordt hem? Dit wordt hem. Dit wordt hem. Ik wil een bosk. Ja. Nou, cool. Kijk, je meisje wat leuk. Hier maakt je wat leuks van. Hey, dankjewel. Doei. Ja. Nou, we hadden dus een heel mooi boek uitzocht. Want Dienke die mij een Frieske les tarriede. En het allerleukste is, ik mocht echt nog even in de lesje. Dus even in de klasse werd ze het boek echt voorlezen geert. En nog een activiteit die het al gaat. Hier komt ie. Ja jongens, ik ben hier in Noordburgum bij de basisschool. En ik zal jullie bij Dienke in de klasje hoe ze haar Frieske les dwaasel. Dat is een opdracht van school. En ja, ik ben ook heel benieuwd wat de band van het boek vinden wat Witte Gerre bij de AVOEK uitzocht haar. Dit is dus echt broekt in deze Frieske les. Dus ik ga gauw naar binnen en ik ben heel benieuwd. Even zien, groep 4 moet ik gaan. Nou, goeiemorgen. Goedemorgen. Is dit groep 4? Ja. Nou, dan ben ik goed. En is hier echt een juf Dienke in deze klas? Ja. Dan weet ik zeker dat ik goed ben. Maar ik wil binnenkomen. Ja. Is het een video of zo? Hallo. Ja, dat is het al. Goeiemorgen, bentjes. Goedemorgen. Ik ben Chits. Dat is Nick. Wist je hem dat wel? Nou, Ik ga een keer filmpjes doen. echt weer? Ja. Wat leuk. En zal ik je wat vertellen? Deze juf is een vriendin van mij. En die zei van, ik maak een Frieske les, ja. Kun je me even helpen mijn boek uit ziek, ja? Ik zei, dat kan wel. En de meeste ik nog even bij me in de klasje. Dus ik ben hier het even bij hem om te zien. Dat vind ik wel gezellig. Dat snap ik. Ja. Hoe is het met je? Hoe het? Mooi, mooi. Wie niet op druk ontwerkje? Ja. Wat gaan we die? Rekken, ja. En dan ben we nu ontkleermaatje voor de Frieske les. Ja. Leuk. Nou, we zullen even zien hoe het juf Dienke doet, juf. Zo leuk zo. Ja. Wat best stil. Wat is er ons zin? Vregendheid. Ze zeggen dat ik helemaal niet kan. Ze zeggen dat het een stom idee is. Antwoord Simke. Aha. En waar zei dat wat net kan? Nou, juf en master en alle mensen zeggen dat ik geen ben om die vrede kind als cadeau op mijn jitje. Omdat we geen tuin hebben. Aha, zei Simke, zei het. Wij hebben het super moeilijk. Wil je zeggen op het papiertje Wat vond je hem van het verhaal vooral, ja? Leuk. Wel leuk, hè? Ja. Leuk. Ik niet. En nou maakt je hem eigen bosk, hè? Ian ben je wordt 2 bjemmen. Ja, hier is het. Ja. Leuk verhaal, hè? Als je hem hartstikke wel klein, jongen. Super. Ja, zo een kaartje eigenlijk, is dat? Mag ik het zien? Ja, zal ik die even die knippen? Dat ken ik wel van. Zo. Als het maar even chillen, hoe goed dat ik knippen kan. Ja. Eigenlijk in het teamwork, hè? Ja. Haast nu chits aan het werk zetten, hè? Ja. Ja, dan was het goed fout, hoor, jongen. Nou, maar eens even zien. Hoe liep het dit? Mooi. Even zien. Goed, goed? Ja, ga goed mijn best doen. Als die zelf ook even vlaggen, doe eens. Je was een beetje halen. Wat moest je vertellen? Niks. Wat voor Frieske woorden is in kaart zetten? Dat weet ik nog net. Wat vies een mooi wet? Yo. Jo, dat is een echt Fries boek. Ja? Ja? Van waar is de meidje? Van die heid of mem of paken? Van diezelf. En wij houden ervan. Wat voor sport houdt u van? Ik ben voor jou de charmeertje. Echt weer? Jongen, nou, dan wordt het in de jidje-kaart. Ja. En wat voor sport vind je leuk? Voetbal. Nou, weet je hoe is voetbal skroust in het Fries? Voetbal. Ja, maar zeker dat is van die vastkroon. Is dat er misschien wel inzetten? Ja? Skrook het van die vark is dat nice. Oh, Fries en Nederland. Wat goed. Knap, hè? Nee, maar dat moet wat even. Nou, dan was toch maar wat schreeuwen, jongen. Maar zijn wij wat op schreeuwen? Hé, shit, wat staat hier? Kun je het voorlezen?
met ze van harte gefeliciteerd met die 5e jidje. Liefst die zus Alianne. Wow, wat knap. Dus die is Jidje. Is die jouw Jidje? Oh, gefeliciteerd. Knap, hè? Het stiert er bedienen. Ik praat gewoon Nederlands. Dat mag je. Vertel maar eens van. Wat hast je erin zetten? Lieve oma, ik vind het heel erg lief dat je steeds oppast. Oh, nou, ik denk dat ze dat heel leuk vindt, hé. Kijk, ik heb een boekje gemaakt. Hallo, staat erop. Met een poppetje. Ja, wat goed. Oh, hier is het al in op een mooi reed bladje als het een plakt, zeg ik. Mooi kaartje, hè. Zo, dan kun je hem hier weer opplakken. Wat dan zou je hierpen? Iepen, ja. Juist. Ja. Doe een foto. Doe een winkel. Hallo. Kom ik je staan. Oké, dan Ja. Ja? Nou, super. Weggebeten, Op de camera. Ik heb het verkeerd Ben ik deze week naar de dokter West, naar het ziekenhuis van mijn allergische reactie en om te zien hoe en wat. Check maar even. Ja, ik dacht misschien wil je wel even een update over mijn allergische reactie van een aantal weken te back. Nou ja, dat ging toen helemaal. Ik wil echt heel veel opzetten van een PS-tipjes van een crème op mijn gezicht. En dit was net de eerste keer, maar 4 jaar ervoor wie het echt alles baat. Dus ja, dan moesten we toch echt wel onderzoeken van waar komt dit bij? Waar ben ik nou zo allergisch voor? Waar komt deze extreme reactie nou bij? Maar ik dacht eerst even een throwbackje van hoe het er echt alweer uitzag, die allergische reactie. Dus hier even een lietse sneak peek van hoe dat echt alweer weer. Ja, dat wie net zo best. Dus ik zei, je mag inderdaad achterom, want dit wil ik absoluut net weer. Dus ik ga naar het ziekenhuis geweest en daar kreeg ik een hoe noemt dat? Een allergietest. En dat doen ze mij, ik hier ook een stuk als 40, 50 stipjes op een reg. Met een ingrediënt, een product, zeg maar, erop. En dat wordt dan A-taped. Daar heb ik een foto van, dat ligt heel gek. Maar hier komt een foto met al die A-taped stipjes op mijn reg. Ja, nu weer. Nou, en dat moest er dan echt 3 dagen op zitten. 3 dagen moest ik dat zitten laten. Nou, viel ik wat. Ja, hier nergens een beetje jokje. Maar ik dacht van ja, dat ken ik natuurlijk gewoon dat tape wezen van die pleisters die erop zitten. Dus ik denk dat zal wel wat afvallen. Dus, en na 3 dagen mocht ik het er thuis weer afhalen. En daarna kwam ik naar het ziekenhuis en toen ze chef van hoe en wat. Nou, ik kijk een foto van toen de tape er afhalen is. En Jelke moest het dan markeren met stift van waar die tapes zitten hier. Maar het was best wel duidelijk dat er allergische reacties waren en werd het ziet. Maar hier even een foto van dat de tape en het verband er al is, zeg maar. En dan is echt wel wat stipjes wat net heel goed is. Nou ja, nu weer, dat ligt het hartstikke mal. Maar ik dus naar het ziekenhuis en ja jongens, inderdaad. Net 1 allergische reactie, maar liefst zo'n. Maar zo'n, je hebt wel wat uitreun, dat is het echt. 3 daarvan wie een echt stevige allergische reacties. En de oren wie gewoon, dat kan doen en ik ken iedereen wel eens wat last van haar. Maar 3 dus echt wel extreem. En dus ik had een hele stapel mijn huiswerk mij kregen naar huis van, waar ik dan allergisch voor ben, waar dat al in zit. Blijkt nog in best wel een soort ding te zitten, dus... ik moet al mijn producten maar naaien en misschien wel heel veel nieuwe producten keertje gaan, want ja, dit willen we natuurlijk net weer. Maar ze zei, dus wel heel vervelend, want er zijn wel dingen die het echt in heel veel dingen vakken. Dus dat weer mijn update. Dus daar zal ik druk maar aan de slag om te zien dat dat net weer gebeurt. En mocht ik nieuwe producten hebben, dan mag ik dat ik 2 weken lang testen op mijn hand, elke dag 2 keer smarren. En pas na die 2 weken op mijn gezicht smarren, zeg maar. Nou, hele drukte. Maar ik wil wel mooi dat er wel wat uitkomen is. Dan wist ik steeds maar waar direct mijn horen was. Maar ik denk jij hem toch even een lietse update. Dus mijn allergische reactie verhaal. En denk er dus heel goed op was het op die zelfsmast. En ik vond het wel een goede tip.
wist het nou net zeker. Maar het eerst even 2 weken lang, 2 keer deze op de jerm. Om te zien dat het echt al ergens de reactie houdt, ja of nee. Dus ja, dat wie het. Oma. Even een ander shot. Was dat die bijstaat nog een keer pakken of niet? Nee hoor, nee. We gaan gewoon, we zijn gewoon door denk ik. Ja. Ja, ik zat ook nog even te denken, we doen weer iets net als dat pindakaas. De hele tijd tik, tik, tik. Maar ja, Het is wel lastig. we maken het even anders of zo denk ik. Ja. Ja. Hij mag. Maar jongens, het gaat echt niet goed met mijn conditie. Hoe hield dat vroeger dan? Dat ik iets vaker weer ik neerwurg. Ik conditie en... Deze moet even opnieuw. Ja. Ik ben niet helemaal tevreden met het geluid. Oh, het klopt net. Maar ik ben net tevreden met wat ik zei, dus dat komt uit. Is je, hè? A few moments later. Je vreet je verstaan hoe ik in deze situatie te loren kan ben. Hé, hoor je er even mee pakken? Ja, nog een keer. Ik ga hier python zetten en skateboarden. Nou ja, dan kan ik lekker goed dit waan. Denk ik. Ja, ik vind het echt leuk. Ja, het is gewoon klaar. Ik ga helpen. Ja jongens, ik ga toch maar even dienen. Ben ik echt wel heel grutskop. Het was echt super leuk om te doen. Echt een heel leuk filmpje. En ja, ik ben heel benieuwd naar het eindresultaat. En ja, zoals ik al zei, het was echt een weekend met van alles en nog wat. En ja, ik hoop je dat je het net zo leuk vond als ik om een keer een weekvlog te zien. Want van dan ook kun je elke Tuesday een weekvlog verwachten van mij. Elke Tuesday upload ik dus een weekvlog. Maar daarin wat ik de weekend ervoor al je dienen heb. Van nou succes, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen en via het net de chill te downloaden van die tablet als telefoon. Een night vlog. Hey hoi!